Kom nou hier zetten! Zeg! Ja, dat doe ik niet. Maar dat juistvolk weet je? Mogen we nu winnen als we die hebben? Ah ja. Ik moet echt mijn materiaal bij me gaan. Maar er een niet ingeleverd. Papa, hoor even binnen. Hey, kom maar, doe maar mee. Sportswedstrijd Eredivisie sectie 1-1. Voor ons staat aangetreden Fluit en tamboercoach Sidjon uit Leukenmeer. De instructeur is Koos Schroen, de documenten is Mathieu Lukkens. Zometeen gaan zij stilstaan voor ons uitvoerende werk van Piet Wolters met de titel Zwestra.
leuke wedstrijdgedeelte van deze Limburgse kampioenschap. Meneer Bekkens, we zien u zo meteen terug. Deze wedstrijddag van deze Limburgse kampioenschappen. De fruit en de boerkomst zit nog geïnaugureerd worden in de marswedstrijden Eredivisie sectie 1-1. Zijn we aan voor de stilstaande werk 85 punten, voor de schillende werk 85,67 punten. 85,33 punten. Limburgse kampioen. Het bladeren van de receptie. Houden jullie op die manier. De winkels zijn beschikbaar na 16 december. Dus nog een keer, de winkels zijn beschikbaar na 16 december. Dames en heren, wat thuis, terug op ons sokkels. Wel thuis, veel plezier en graag tot ziens op regelmatig van de Limburgse op de boerkomst.
Voor vandaag in de Eredivisie zit je op het Sleuken. We gaan luisteren naar het marcherend werk Rockenstein, een compositie van Koos Schoon. Gaat uw gang.
definitief toegeeft. Dan gaan we verder, dames en heren, onder deelnemer nummer 8. Dat is nog op de laatste op pagina 13 in de eredivisie. Het fluit- en tamboerkorps Sint-Job uit Leuken behaalde voor het stilstaande werk 86,9. Voor het marcherende werk 87,5. Is een gemiddelde van 87,5 en daarmee de oranje wimpel. Iemand, dames en heren, die ook goed kan rekenen, die snapt wat dit nooit van zijn leven kan. Het totaalgemiddelde is 87,2. Nee, maar
ook gaan spelen. Best te laat.